Het zocht er zo lieflijk uit alle keer als je op Wienaam rieden komen. Niet hoe een handschoen je sissen. Doch liep je er een heel soort frustraties in het dorp. Is Wienaam nou het afvalputje van Friesland? Wat zo, ja? Ja, denk het wel. Wat dan? Maar al die verzakingen en de oude van Hoven, ja, denk het wel. Nou ja, het feit is het dat het ontkrieten al 30 centimeter omlegging binnen, toch de zoutwinning of de gaswinning. En daar ben we er ook dan net mooi, want ze krijgen telkens weer een verlenging, dus dat gaat maar terug. Troch de zout- en gaswinning zakken te groen. Deze drainage bij Gelieks luidt al 15 centimeter leger als Jerenlien. En er komen squoren in de morgen. Hier zit een score, daar begint het te scoren. En het is van de laatste 2 hier. Je zakt het hier min of meer uit in. Hij zakt het hier min of meer uit in. En wat wij nou scoren zullen hier, van onder naar boven. En er vlakbij zit hier ook nog in. Al jaren beziek je de bewoners om de bellen te loeken, maar ze krijgen geen gehoor. We zijn in 2004 begonnen. Toen waren we geconfronteerd met heel water hier. Groot gedeelte dat is onder water. 2006 had een Lietse groep, 3 mensen van Wienaam, die hebben een plan maken. Hoe kunnen we dit gebied aanpassen? Helemaal gericht op oplossingen. Toen ben we eigenlijk 2-3 jaar terug naar het kastje van de moeder, Stuart. En dus is het tijd voor actie. Op naar het provinciehuis met een petitie van 6 kantjes. Daar is de ingang. Maar voordat die onbeen is, dat wordt het wel even. Je zit hier mee naar het wel een kopje koffie. En dus is het wachtje. Wachtje. En nog eens wachtje. De vergadering van de stieren is nog onder gang. Ja. Dat juist zat er ook gewoon dat ze dit jaar gewoon even, ja, dit is teruggaan. Je begint wel goed regelen. Ja, begint goed regelen. Maar na 2 uren is het dan eindelijk Savier. Deputaire Kramer kan even uit de stedenvergadering waai. Dus ik was hier bij de onderhandelingen. Dank u wel. En wij verwachten van je op 4 minuten reactie. Dat komt leer. En of dat ik wat opsmiet, de tijd zult leren.